Vroeger vond ik technologische ontwikkelingen geweldig. Techniek was echt een verrijking voor de samenleving. En automatisering zorgde ervoor dat er dingen mogelijk werden waar we tot voor kort alleen maar van konden dromen. Tegenwoordig kan het me een stuk minder bekoren. Techniek is steeds meer een doel geworden in plaats van een handig stuk gereedschap. Alles moet maar geautomatiseerd worden en verbonden worden met het internet, zonder te letten op de gevolgen en het praktisch nut. Laatst probeerde een kennis mij een smartwatch aan te praten. Datum en tijd zijn niet belangrijk meer. Hij was vooral erg blij vanwege de notificaties en de apps op zijn horloge. Toen ik opmerkte dat je dan wel altijd je smartphone bij je moet hebben en het praktisch nut mij daarom ontgaat, zei hij, ja, maar als je nou een heel belangrijk bericht krijgt van vrienden, dan kan je daar desnoods op antwoorden als je op de fiets zit. 1. Ik heb geen vrienden. 2. Er zijn geen berichten die zo belangrijk zijn dat ze meteen een antwoord behoeven. En 3. Het is heel gevaarlijk om afgeleid te zijn als je aan het fietsen of autorijden bent. Er is een gezondheidsrage aan de gang. Mensen lopen rond met stappentellers en apparaatjes om hun hartslag en bloeddruk te meten. Maar ik ben geïnteresseerd in belangrijkere informatie die niet zo makkelijk voorhanden is. Zo wil ik bijvoorbeeld weten welke informatie het ziekenhuis allemaal over mij heeft in zijn computers. Ook wil ik weten wat de huisarts allemaal opschrijft op het moment dat ik bij hem kom met een klacht. Ik wil weten in welke tanden de tandarts loopt te boren en welk materiaal hij gebruikt voor de vullingen. Ben je onder behandeling bij een oogarts, dan wil je de specificaties weten van je bril of contactlenzen. Ik weet dat ik juridisch het recht heb om mijn dossiers in te zien, maar iedereen die dat wel eens geprobeerd heeft, weet dat ze daar heel moeilijk over doen. Als je dan uiteindelijk wat krijgt, dan blijkt het vrij waardeloos te zijn. Ook wil ik weten wat mijn algemene gezondheid is. Bij de tandarts zijn we gewend om elk half jaar op controle te komen, maar bij de huisarts bestaat zo'n structuur niet. Meestal kom je pas bij de huisarts terecht als je zelf een klacht hebt en dan kan het te laat zijn. Virtual reality is al net zo'n hype als de 3D-televisie. Tijdelijk leuk voor kinderen, maar slechts weinig mensen zitten erop te wachten. Er zijn natuurlijk wel toepassingen voor te bedenken. Je kan zo'n bril bijvoorbeeld op het hoofd van je oude moedertje in het bejaardentehuis zetten. Zo hoef je zelf niet meer langs te gaan. Voor gamers is het natuurlijk ook interessant. Maar er is een ander probleem waar ik me drukker over maak. Bijvoorbeeld het feit dat er geen beeldschermen meer worden gemaakt van enige kwaliteit. Sinds er geen plasmatelevisies en beeldbuizen meer zijn, moeten we het doen met LCD. En ik weet dat het slechts een persoonlijke mening is, maar ik vind de kwaliteit van LCD echt belabberd. 3D-printers zijn een uitzondering waar ik wel warm voor loop, totdat ik ging bedenken waarom eigenlijk. Ik besef dat ik eigenlijk vooral vervangingsonderdelen zoek voor spullen die ik dan een tweede leven wil geven, waarvan ik het zonde vind om het weg te gooien of waar een emotionele waarde aan hangt. Ik heb een heel oud keyboard waarvan een aantal toetsen niet meer werken. Het probleem is dat er tussen de toetsen en de elektronica een rubbertje zit dat versleten en uitgedroogd is. Een ding wat normaal 10 euro zou moeten kosten, maar het wordt niet meer gemaakt door de fabrikant. Het zou mooi zijn als je dat soort dingen met een 3D-printer kan printen. Het zorgt ervoor dat je niet meer een heel bonk plastic hoeft weg te gooien en apparaten een tweede leven kan gunnen. Ook heb ik een hele oude pen van het merk Papermate, een vulpen die niet meer gemaakt wordt. Ik zou dolgraag een dop en een onderkant willen printen met zo'n 3D-printer. Maar ja, als de fabrikant die dingen gewoon nog zou maken, dan was het allemaal niet nodig geweest. Gemak dient de mens immers. Internet of Things, die term maakt me echt misselijk. Er zijn echt veel mensen die daadwerkelijk denken dat het een goed idee is om letterlijk alle apparaten aan het internet te verbinden. Van wekkerradio tot koelkast. Maar met alle respect, een wekkerradio moet gewoon alleen de tijd weergeven en eventueel over een alarm beschikken. Dat soort apparaten hoeven toch niet op internet. Als je apparaten allemaal aan het internet gaat aansluiten, dan krijg je ook alle nadelen die bij het internet horen. Als je voor elk apparaat steeds updates moet verzorgen, als je steeds moet denken aan de beveiliging en steeds bang moet zijn dat andere mensen via het internet aan jouw apparaten kan komen, dan heb je geen leven meer. Dan ben je continu bezig met die apparaten en het internet, terwijl die apparaten prima zonder netwerkverbinding zouden kunnen werken. Ik weet niet hoe het met jullie zit, maar ik ervaar het gebruik van moderne gadgets vaak als continue stressfactor. Je bent er continu mee bezig in je hoofd. Dat begint al bij de batterijen. Vroeger zette je gewoon een apparaat neer dat je vervolgens jarenlang kon gebruiken. Een batterij in je horloge ging 5 jaar mee. Tegenwoordig ben je elke dag bezig om je mobiele apparaten op te laden. Dan heb je natuurlijk sociale media. Voor de meeste mensen de reden om continu met hun apparaten bezig te zijn. Ze zijn de hele dag bezig met berichten van anderen en ze krijgen geen moment rust. Het is daarom noodzakelijk om ook eens kritisch te zijn op je gebruik van technische apparaten.
Is het nou echt nodig om de hele dag in een apparaat gebukt te zitten? Is het nou echt nodig om alles te automatiseren? Is het nou echt nodig om alle apparaten met elkaar te verbinden? Dan zijn er natuurlijk een aantal mensen die roepen, ja, maar je bent gewoon een conservatieve autist. Je bent gewoon een oude man die niet tegen verandering kan. Nee, ik kan niet tegen veranderen om het veranderen. Ik vind dat de verandering altijd een verbetering moet zijn. En dat is lang niet altijd het geval. Mensen moeten weer eens mens worden. Ga naar buiten, kijk om je heen. Er zijn zoveel mooie meisjes en jongens, die zijn toch veel meer waard dan je technische snufjes?